Archimang, Lukumang, Tide Munde, Sarana Saif Sadeni, Foroisi, I Gadri, I Achtertuin, we zien café, we spelen, we bari was sweet ka ini. Ujas of Pristeri de Prespartori. Sobu so Archimang, Lukumang, Archifrau, Lukufrau, we baro di Noord gomit Zuid, Oost gomit West. We spelen Fabrom Tijari, ala de Flora, Passi Ramgu, Passi, ala de Pernasi, we baru odi. We karua sweet ka ini. En lek als gewoonlijk, lek voor Gwenti, da bra rojasangami. Ja, maar Gambo, die de baga fucha de Prespari news lek say taki. En unu fuseran saipsa for so bijing waf tak desma odi na trasi, de diasporas ma, desma de na trasi, Nederland, Duitsland, Griekenland, overal. Pedesera mandel, we tak odi, want u sabi dat de mai arkunu en unu van programma disi, we cha de san fa de san de. Une kanga no ben beni, we cha de san pris fa san de. Ano masagam. Asatori de Willembo lisere niet. Dat helemaal niet. Zo we biji soti de archi maluku man for sugo moro fara. De je begreep tak a laster, a lei, isabi tok. Nanga de soort standaard bedrigi ane hoop no brother. Nee, helemaal niet, want je ziet ook ageleki als aan een worok of des manati. Nou een worok no. Nou worok ja. Nou worok met hij. Want jere ja. Ai. Sami sabi. If ik gwent lei toch? Ja. Want psycholoog beteje me toch? Ja. If ik gwent lei, de je aleef de waarheid. Sasande. Dus je tan lei toch? Ja. Nou like if you know alcohol is, in een tan zonder alcohol. If you know wat drugs verslaafde, in een zonder drugs. En if je verslaafd aan liegen, zal je blijven liegen. Ja, want if you look, zijn aparte bedrog doe, ja. Dat dan nou rook of de man. Ja. Ik zei dat ze blijven liegen. Ja. En die kies de man dat de mij repareren ali dat. Teetjes den. Ja toch. Dat de man de stali boroko. Ja toch. Dat de mij repareren ali. Ali gewoon auto boroko. Ja, dat auto boroko. Want ali moest godoro. Ali moest godoro. Dat want tan lei. Attention. A controle kunung. Meteji. Ja. Zo we arti maluku mando arti fa de be orwa spotu teju tak doko set sani wan miere tori taki ja de purser na uit crisis. Ja, dat de taki. Ja, tak de purser na uit crisis. Maar sma di takasan dati mi wan akseng efa ma sorang e finga gatap desma di be sorgu taki wan na de matak na daguan na de serefisma di be sorgu tak sernang be coin crisis ba 3-0 anga desan dat je begrijpt. Ja. Dus, ja toch? Ja, want ik ga gewoon dat podium go leg uit. Maar unu die sabasani. Ja. Dan unu is don dat we takio mami gado. Eigenlijk ipsar de man die jaren. God forbid. Ipsar de jaren. Ja. Want lukuno lek van man kreet op wat druk. Ja. Leg uit van meer man. Om a olitori. Ja. Alla des toch dat. Maar ik denk dat ook arkeno. Ja. Dat wordt die morfara ook tapatori si. Na libis paso. Jere, met kondre sabi dat we veti tegen Apina. Uno mannen de prijsverhoging. Uno mannen verhoging voor stroom. Uno mannen verhoging voor de prijs. Uno mannen de onderdelen. Tramaiseer de auto. Herdei we lugu een meter van brandstof. En nog kan. En wie taki, vele moest draaien alles aan terug. Alles aan moest draaien op elkaar. En if I don't mago draaien op elkaar, dat drafas tot de. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Een corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen. Wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Ik stem weer op Bouta.
Ja, Master Gambo. Dat is Sibaka. Familie, maar we zien samen leg uit. Olitori, alle de to dat allemaal becorrigeren. Ja. Maar we zien het idee dat je not zijn tegendeel. Je paai no rij- en voertuigenbelasting. Zomaar lief dat die. Dus in feite, aboto dama bekof kochari. Is muurvast. Met tegi en is afare mij karasanati. Jimmy. Goslar economie. Na goslar economie. Zo neem ik Dat wat ik afasi. Afasi, ja. Da epepsa. Ja. Flute epsa. Alles aan epsa. Adenomo dape. Adon Anoma seji. Adon dape. En adabaka ebe ashara. Dape. En Hey! dape zegt dat ze zo'n probleem met de leningen. Kwara zijn Wakti we kon na EBS story. konen, So we arki maluku manda du yere du broko ap chipis dis jono da wo tak fea petori. Natuurlijk. Want es de presparsa nip sabaka Ja, amar ja. wina. Ja. Mongotori. Ja. Brato kiyo we bari. Yang ala des mafi dape. De sani want a DCT team dape Ja, installer. zeker. Na de mandat mus go doa sanji fea pay dape. En koso maar in een programma, dan moet je de beelden voor desma sek maar winnen. Ja. Je verstand arti man lukuman isabitok. Dat te luku desan disi en de man taki vierkant desdong in het terrein van Oranje, a Ja. Orange Movement. De man denanga tor dat de man heeft verstand noti. En het was een ongedwongen sfeer. Ja. Dus je Abedruk. bedoelt abedruk. Abedruk, En ja. Jereja, maar smano best don krampachtig. No. Of het dekken voor zijn camera, no sorne, Nee, tapu, nee. anga de sati. Dus Je maar- was gewoon vrij Ja, dat is luchtig. maar boeus. De man kiezen die, ja. VHP. Ja. Dus die kiezen boeus jato dat die. Ja. Normaal horen we nevi dat i moest go. I moest Want je go. laat zien roko. Ja, Dat je goes doen, is camera teki, is geen probleem. in Espan. In Spanje. Dat is democratie. Helemaal democratie. Is dat beter? Dat is helemaal democratie. Zo. Maar zo arti maluku ma we gwe moro fara otakipje politiek tori. Ja. Isabito. Wijzeraad was duur. Ino sapsa wantaka sandati. Ik denk dat. Te biji smas dong. Na a futu fa berji. Ja. Da aiteji tak judi yongu dape asandis inomus dueng. Ja. Want me shipsa a berji e Ja. wisi krengo tapa berji. Sameshi you know manshi. Dat is. Maar isha 29. Huh. De assembleeleden. We luku no. Mino sabi sort ne ma yere fu asantoli a tufutu borichi. De man is de 29 man. Kom eens dompung. Nee. Na zuiver asantoli a tufutu borichi. Ja. De wailon to da talanga de faraon bome ki bari das mau denk taka worko no mo de worko Met, so. je. Terwijl not de vernietig. Ja. Je verstand. Want dat de bari is abatori toch. Van 65 kom 67 jaar. Ja, meer. Is ongrondwettelijk Met toch. tegi, joh. 35. Met op een gegeven moment, je praktisch schrijft af, toch? Tramano de. Dus met andere woorden, if asmadisi, want misap over sumane. Ja. If asmadisi no demoro. Suma, madame dagu pepere. Ja. Ja. If asmadisi no demoro van mir man. Ja. Dagba. Dagba. Alex, waar je man taki toch? Door de bank no demoro. Zijn klari. Dat is er dan klaar. Dat de mij taki. Ja. Pero. We de korde karabias. Met tegi. Want jere ja, Right. Archie. Dan was sanda bakasan dati of Ja. tokut im orasma. Ja. Want me bedoel tak heeft kon man sabi man fasani. Leg je uit. En dat ja sabi man. Dus werkelijk in feite, hoe kan je agralanti krutoso dus aan 29. Want perfect van ongeschiktheid. Ja, dat je ziet ook. Alle sansa de mas leg uit aan 29. Wet een tikkie. Ja. Next day hoor ook. Dus, Not ne work. Dus sana En nog nu niet. de man de ongrondwettelijk bezig. Ook toe. En dat de mij werken mee naar Sandati. Ja. En Archie Maluku man, hoe kan luku de fesi baka na de smadis mek afhoud. Ja. De schrift man die Je moest dan zo Mi musu mi na trafasif do. Nee. Nana sa saba yom Luku de sabden. U luku de boom. Ja. Want je ziet, alle de sansa, ze de man tika wet aan. Dat trama, we kota san even, maar hij komt op de 26, de 29. Toch? Ja. Luko, hij werd hoe hij Ja. op een gegeven moment, de man tika wet aan. Ja. Dat was minister. Gewoon zo. Wa minister, gewoon een man takere you in apaya. You nafpai. Maar dat zijn mij taki, aan 29. Next. No, de man het tak Next, toe. as stil. De man dek ba. Ja, no.
Asane geen zo'n poppenkastjara, moet hij Inderdaad, nou een poppenkast. Moet hij Daarom ik altijd vanaf het vroege begin, prille begin, Ja. de man, lek tongo jongens en meisjes. Aso, je kan kaden. Ja toch, de man tongo fasi, de man om een taki, Ja. de man hersenen woroko moro. Ik denk dat Euroko alleen te go ontvang. Dan bradati. Te go ontvang eind van moe dat Euroko. Isabi Dat is op toch. zo'n mensen die 22.000. Maar is van elkaar de wet, die Ja. is nou wet van paarse bedrog. Dat die. Met ondersteuning van 28 plus. Dat die. Ja, dat nou wet van paarse bedrog, Dat want dat hoor je. minochetera, Ja. God forbid. Je verstand dat in een garantie kurtoso. Ja. Dan wan man e wals over is zo gewoon. Met Lekkie die. na je, lekkie na kra. Met aan elkaar. Ajes i hersen gai futu. Maar jere ja. Ja. Isabi, maar wan trasan efsa. Isabi toch. En disi is sorry a ondemocratisch gedrag van paarse bedrog. Ja. Isabi toch. Want zo'n wetje te kan 2/3 meerderheid. Ja. Mam sap sana sani. Maar de man, bepaalde man, de man die schrijft dat als aan de boom. Nee, mami sap sana sani. Ja. Omdat in mekasan moro democratisch. Want if je meke moro democratisch, dan je haalt 2/3 meerderheid. Maar dat wil je niet. Nee. Dat je doet ondemocratisch, onwettige handeling. Ja. Denk dat je biotjes alasma. Dat tante Jenny, God forbid, werken mee like assembleevoorzitter. Want in de onafhankelijk toch, in tree op toch. In Tehab, ja. Tuurlijk in Tehab, voorzitter. Ja. Maar je begrijpt dus, als En man... daar zijn Epsa, je Ambra nog erbij. Maar als man is nou, jere, dat man is nog dappen. Dat is zo, osertorij, denk ik. Ja, De en rest aan Espan, en if de man voor oppositie taki. Ja. A enige woord sa abi na korsi, kira microfoon. Dat en is vinger, en wijsvinger, Ja. de let na knop. Nou, dat is Nou, wacht hij wacht tot hem drukken. Ja. Ja. Zo. We arti maluku ma we gwe moro fara. Baya visa aje fi baya fafa man dat. Visa aatje. Ai. Dus jere no, bepaalde man, mi arki bepaalde man. Bepaalde man tak, afasfa, visa aatje charasani. Ja. Ama best vallen. Dat mine begrijpt de man nati. Want de sansa, visa aatje, leg uit. Ja. Dus ik wil een monitoring. Want Mo- een monitoring nou een probleem. Ja. Toch? Alleen. Alleen het hoor. Ja. Amang tak hier no betre ileni. Dat ik go na IMF. Maar is dat een probleem voor IMF toch? Jere ja. Een probleem met IMF, is dat niet toch? IMF taki Ja. me leni, Ja. corporante, Ja. maar me controle. En dat you know En me zorgu tak ichara economico op peil. ja, maar dat uno wani. De man no wani visa Nee, aje controle no de. no wani. De No man wani. one controle. Nee. Godoro. Amang tak hier no. Oppositie revi. Dat je ook toen no de. Sa oppositie leg uit. Ja. Hier no. Mi wan leg maar uit. Tak hier no. If IMF wan leni wan sensi. Nang ome procent rente. 1%. 1%. Ja. Dat ramo wan leni money 9, zoveel procent. Ja. Hier heb je boem voor verstand. Ja. Zo twan jou teki. Me tek IMF toch, je mag controle me toch. En dus dat na een probleem. Dus in feite, sa de mans eleri, afas van de mij trainen volk disi. Ja. De mij leg je uit dat te abwan gezin, je na hoofd van gezin, Ja. je na papa van gezin. Ja. De mag dus zij wani na gezin. Dus wie zie wani, Right. je kon neta oso, de cha, ete wan vrouw kon na oso Ja. gewoon. Dus- En dan was man mak tak noti. Ja. Dat zei ik kon toch? Ja, toch? Ze hebben dat hoor je toch? Ja. Dus alle dit torsa, iemand die is leg uit. Suma visa aatje leg uit. Daarom me kan zo. Dus alle dit torsa sama leg uit op podium. If is don arking, dan ben ik het jong. Of wat sama leg uit. Nou, maar ik go zo ding, omdat je was van verstaan. Ja toch? Verstaan. Afval kan verstaan. Amango leg uit ook. En dan doe je ook doen, leg was Maar wacht die voor sigo. Asan die visa aatje taki. Ja. Want dat schuld naar 2,5 miljard Ja. US dollar. Ja. Die schaars er nang. Ja. Dat na payman do abi en in kapain SRD. Nee, amen. In pain dollar. Ja. Den begreep dat wampje dene mabere of Ja. trawa egas koro geboren kebala Ja. sani. Ja. Dat je wang payman of 31 dusum SRD tapi neng. En dan vinden normaal. Hij vindt het normaal. Ja, wat hij ook normaal vindt, sama leg uit. En meteen eerlijk jaren, men neemt man kwalijk. Ama leg uit dat keer no. Dat schuld zou hebben, om een schuld, Ja. om een miljard ade. 2,5 miljard. Ama USD. taki, ik kan take lening, want, sande ondra grong,
Dus de De bodemschatten. bodemschatten, toch? Naar 200 miljard. Ja, dat is hamsa. Ah, maar dat kan ik lenen. In de vrede want je man pa slag. Fa yo payen. Dus dat is dan onder groot ook. Dus wacht. Dus hier, wat man die gaat scoren. Man gaat scoren. Dat is nap dat gewoon een leg volk uit. Er zijn ook bepaalde mannen die nog gaan scoren zo geweldig. Ja. Leg hem uit dat 200 miljard onder de grond. En dat die campagne als schuld. Dus hier wacht. Famanga ja. Ai. Nana sasa bayo. De heeft allemaal teken een skopo. Ja, Isabi of een crimineel. De bije dichai bakajari i achtertuin. Ja. De lukken via of een mineralen daarbij. Ja. Kan dat samen berichten dat ik een man. Ja, toch? Dus Na dati. is je een go-to, je een olie. Ja, aardolie. Alles aan onder de grond. Dus dat heeft een aardolie. De Ja. lijn wa embre. Ja. De charengo di visa aatje. Dat Dat lukken kan mi ze. feni. Dat man kan ze. Bij je schuld. Voor bij je schuld. Bij je schuld. God forbid. Hier no, de man loopt takasani. Ik was aan een spreekwoord dit ook. Zoveel in de lucht en weet ik Ja. veel nog wat bij. Ja. Ja, weet je. Ja. Dus zo'n mes doen met elkaar, man. Nee, de pidje man dat hebben is, hebben krijgen is de Dus kunst. met tegen. Dus alle dit toren deze beker dat je aan mij nap dat pe. Dat volk is door een wai elkaar, man. Dus aan mijn limbo serie bedoel. Verschrikkelijk. En hij doet zo neer toe. Verschrikkelijk. Ga mij leggen uit. Maar nou, zo hier no, als zo in Libië, dus je hebt een schuld. Je hebt een schuld. Ja. Dat je toch moet vinden dadelijk, je kan dikkie, je kan zitten, Wat moet zijn euro. Dan na 10 voor beleid. Met tegen die Na jongen. 10 voor beleid. Met tegen Dus die. je bedoel, artje maluku man, Hey. zelfs na 10 voor beleid. Dus als je van weer hoorde de die zo, Hey. dat 10 voor een paradera lok toe, Ja. een free, Ja. een flyover, Ja. een swingover. Hey. Isabit ate alle kodas dat voor een bontatje de heer, alle free nati, da anga atak beter en beboa oso. Ano kara, Ano boera. Lik VP, we verwachten gewoon een uitleg omdat you eigenlijk naar voorbeeld, eigenlijk een voorbeeldfiguur, toch? Ja, maar je bent geen rolmodel meer. Nee, want leren nou. Als aan misabieren, we kunnen nog maatschappij. Ja. Dan, aan een x-bedrag, maar is bruto dati. Ja. Netto dati. Ja. Dan maak ik moet ik gewoon schuld, sa her netto view. Ja. Dat is dat mo tegen. Hier nog moet ik overuur. Ja, dat weet ik toch? Ja, voor samen papa mam, awor ko voor u ta dede. Ja, maar overuur nog de. Even overuur klaar. Dat fa je doen. Dat alsof je serie toch? Yere ja. Dus dat maar ze leggen uit. Bank sheriff te Hey. ko leno money na bank. Hey. De bank e luki salaris. Ja, toch? De bank kan ko tanga 1/3 deel. Weet Want nog. dat 2/3 deel moest dan via onderhoud gezet. Ja. Dat sana asan disi Met hij die die. visa aatje e leg uit. Met Na hij. bebouw. Na bouw met hij. Suma mij hoor voor de gek jong. Afvallig, a denkie. A denk hij hoor volk. Denk hij hoor. Omdat a parse bedrog disi arti maluku manana sa soba yo arti vrouwelijke vrouw. Ja. De ma a volk in een werkgreep. Ja. Isabi e chanteer a volk. Ja. Isabi toch je meka volk pina opzettelijk. Ja. Fuchara volk kon dat a volk de afhankelijk Ja. vie. Isabi en daarom mek je mekaar a vergadering disi. De uien en aardappelvergadering. Althans zo. Ja toch? Ja. Want omelanga de mij parati a jong fu soso nanga tataji des maf soso. Maar de sandi samang cha ontwikkeling kong. Voet je helemaal. zo volk op? Helemaal fout. Aan de kant ook. Aan de kant. Je verstand. Ja, aan de Je sabi toch. Dan afu werkelijk daarvoor allemaal gonen bakajari dobi je die chika de ofen mineraal dape. Dat kan op je schuld. Ja. Isabi toch. Ja. En if u feni fire karasa ureum Ja. of afasan neng, een soort gevaarlijke Ja. stof dat we gaan zeggen je Einstein. Dus dat die. Dat vieze aatje wani. Je verstand. Jong, we Ja. lukken op braarut. Ja. Wie no man begrijpt wel los wat sani. Isabi, want dan ator zei bij taki toch Ja. van minister Financiën. Ja. Dus gewoon, een blauwe man dat gaan we op het napo. Ja. Dan maakt ik yo, nafpai. Na pai. En de chimang, jij zat chimang. Ja, Toch? nafpai. Ze ja P1, P2, Ja, maar 3. heeft dat je woroko. Dus je gaat woroko na waji moest chari ga woroko. Ja. E moest puri baka woroko. Ja, ja. Ja? Dat A is oto moest chari go do disi, am chari go dati. Ja. Da ipai toch, dat tramang, de rei is katere broko de passi. Nafpai. Ja, maar hier no. Boemvoer de man die update hoor dat die. Ja. De man dat sensie man toch. Na ons kent ons. Juist. Maar die na orga. In berekent orga.
Ja, maar dan mi jere want er samba ka mi jera tigri wichi e ate brong. Ja, ate brong. Ja. Ate brong. Ja, ate brong. Ja, dan zei je dan. Huh? Zei je ate brong. Me no sabi. Ate brong. Want jere jaso. A hervergadering de man be gela tap VAP. Ja. 5, jima ja kaka ngami. A hervergadering. Sade man hori. Ja. Minus kies no boskopu. No boskopu no Ik begrijp not samsa. Nee. A enige stand Wacht, mi actie. Jere no. Mama actie fosi. En dan ben je een VAP vergadering. Ajer so wana so VAP tori betak dape. Dat mi denk ook tuera. Ja toch. So VAP tori taki. Na kleurverschil bij de. Dati. Na enige sanati. Na kleurverschil. A kleurverschil. A parse bedrog. Dati. Ja. Maar alles aan bij de VAP. Chan. VAP. Dati. Als de man wan fobie VAP. Volgens mij Is dat het probleem de Wambiara. Dus maar mij bedoel taki, de man ook kon taki over Sani, want 9 jaar lang. Ja. Dus vanaf 2010, die Trump-president, Ja. die Fada Siribi. Met Teji ook. Ja, die Fada Siribi. Maar voor die Fada Siribi, die beloof flyover Ja. Samoro. De Osonobouw. De Osonobouw, Ah, ja. de 80.000 fabriek bij dit ook. Oso fabriek toch? Ja, Lasani, a Oso fabriek. Cassava fabriek. Cassava fabriek. Ja toch? A train biore. Ai. De man tak de dorat. De man tak de dorat. We trade met napa koffie jumpo. Ai. Is de manting. Ai. Dat me wakti fa train op sagwa onverwacht. Dat is Amsa. Dat is Amsa. Wama bel me op ta gamba so marie wakti dape. A trainer rei propani nanga Asiana tui. Dape go. Want Frida min napa also. Mi deka train bom sa dape tu misi. Oh. Wa par bus nga par sa ne freepsa. Ja. Dat misi. Ana train go tek ding. Misi bus sa ne Oh, sa. bus op sa. Ja. Ja, zo. We artje maluku man. Dus de begrijp de mij gela tap VAP. Vanaf 19 januari. Ja, bo. Atu probleem. abiji 6 castrol. Ja, bo. E jilus bere. Bete, ji. De man ba wan sinye man is café se jilus bere. Dus dat Is is. café se jilus bere. Maar ja, artje maluku man, artje vrouwelijke vrouw we gwe moro fara. Dus de he begrijp taki no wanf desanda dat die wichi. I verstaan. Die wichi. Ai. Chisi serefi. Dus ichisi serf tak sane boroko fadong. Ja. San no bunde sane. Dus a beleid e meki bare boroko fada yesi. Ja. De wichi de taka tigri ate borong. Ati bro. Pusang. No sabi. Pusang. Me no sabi. Ati. Be yere ja. Wan bijo move mi be jimwa tori. Isabi. Ja. Fu tigri. Do archi sabi jo move mi taki. Te yere tigri e bari na busi. Ano angri e chiren mana noutu a abi. A miti nanga bijimeti. De koin sabana fuko sukup chimeti. Tano venip chimeti. De ko waka na mindiri foto. Da enangara e boroka tapu stong. Da noya so as dong e lechi de soro fen. So! We do yere keba a tori fa tigri. Ja. Dus asan disi na lau dagu we dresi. Meteji. Isabi tok wa ma beteji wa bijo move me de one boy wa chinif me beten tak. Omo. Me gwego uku. Da ma be gogo uki no choro watara. Ja. Era omo na lau dagu yo dresi no sapsa yo feni na choro watara. No there. Ma wasan mi sabi. Tak afas fa de man e taxo e gela tap VAP. Ja. Ino sapsa de man VAP taki. Sade taki ba. Sapakara beteji krobia. Asi Ja. choro watara. Ja. Tak jompo fi ini choro watara. Dreite kong. En dreite de no. Dus Ja. ha probleem dekba. Ja. Je begrijpt. Je tak over dating. Dating daar no toch. No na dating. Dreito de. En isap umrouw toch. Amana voorzitter. Paditori ale storia taki. SPBA, isabi toch? Amana Commis don bong. Surinaamse Padiboeren Associatie. Ja. Amana leg uit sa Adin leg uit. Adin. Visa aatje. Visse aatje. Leg een paar toor uit. Voor ik ga naar agrarisch sani. Agrarisch en de man. Agrarisch story hè. Ja. Amana tak dire no. Amana leg uit een revolutie de binnen agrarisch sector. Ja. Ama umrobi horak fatori. Ama revolutie di nasanati. Ama leg uit dat hier no. Unu schrijf een briefje die visa aatje. Ja. Voor ama ontvangen voor tak overato dati. Nooit de man nodig de man. Nooit. Nooit de man kaart de man. Maar bel de man nooit.
En dan president. Dus visa aatje lei. Ja, Dus voor dago in een parse bedrog de leren lei toe. Ja, maar dat iemand was aan toch vereist toch? Vereiste. Dat Je moet kunnen liegen. Ja toch, Oké, dat is dat ook over de minister toch? Ja. En je man dan gaat door dat in de droom minister. Oké, dan begrijp ik. Ama leg uit ook toe dat keren no. Dat omrouw laki. Ja. Omrouw dat keren, we schrijven allemaal een briefje, voor allemaal ontvangen nu, de mannen doen niks. Ama dat nu voor 3 tende. Ja. Toch? Dan wakai. Ja. Sab dat bij de pomp dit toch? Ja. A watra no de. Watra no de. Nee, Maar omdat dat moet doen. brandstof no de toe toch? Oh, dat ook toe. Brandstof no de, a machine brokken, a Pompen draai. de nieuwe pompen Not installeren. Maar je gaat naar het podium met dat bebouw. Ja. Amantaka Wageningen auto, betaka door Wageningen. Ja. Amantaka Wageningen, kom 3 tende. Ja. Dan isabi in ham. Ja. Ja, wat er moest sa. Ja. Ama sile dicht toch? Dat is het. Ja toch, dus Dus dat dat ook wat er. dus wacht die want drempel ko bouw ja wat er. Dus dat is. Nou een drempel. Nou, drempel bouw dat pe. Ja. Ama leg toe ja reno en isab masra duki toch. Isab duki. Sa dat tak baka. Awichi tu. Ago takwa bouw dat pe. Ago leg uit omdat met takasanik ba, Ja. tak apa die prijs, Ja. de man pote vast op 85 SND. Ja. De man met een calculatie, Ja. de man omrouw, takasang moest de 133 SND. Ja. Dat iemand die gaat dat podium ja. Dat podium. Ja, maar Oh, na ora spotu. Ja man, we Dat horen je maar wat spot. doen. Maar op dit moment dus vrijdag, op dit moment als er 100 de mij serie, 100. Jere brarot, mino mamoranga san if de man disi, dan sang e fit de man na de fest. Ja. Dan kan je de alla de fest make de teki labor drigi laster, isabi Dat toch. dat Dan is. make de tek de fest dat hij want dis na zuiver. Met teki, Je verstand. Maar mijn vraag is er af. Dus gewoon aan mij komt dat podium, die mij komt, daar in mijn leg was aan uit, alsof de smart die eigenlijk een goverator, in dit geval Umrau, noemen tak moro. Want alleen sa de man se li komoro mofo. Met teki, joh. Dan mo meku archi de alamala. Fa de lei. Ja. U luku en u archi de alamala. Vooral a hoofdrolspeler in Ali. Masara Abdul. Dat kampioen. Er komt geen devaluatie. Dat is kampioen. Dat is Nou, kampioen. volg den. Er is geen reden tot paniek. Er is geen reden tot paniek. Er komt geen devaluatie. Laat me dat u gewoon vandaag meegeven. Als een devaluatie zou komen, dan zou dat bijvoorbeeld 2 maanden, toen u en ik daar op een van de banken zaten en de koers even uit de pan gevlogen was, toch? En u zei van, komt er geen devaluatie? En ik zei aan u, er komt geen devaluatie. Nadien had ik aan u gezegd van, u gaat zien dat het gaat dalen, dat dit alleen te maken heeft met de verkiezingstijd en dat er paniek wordt gezaaid, dat er gehamsterd wordt, dat er eigenlijk opgepot wordt wat de US-dollar betreft. En kijk, de centrale bank heeft een paar maatregelen getroffen en de koers is gedropt, toch? Naar een aanvaardbare niveau. Toch? Dus er komt geen devaluatie. Je hebt weinig mensen die scenario's kunnen maken. En dat scenario welk straks gemaakt wordt, maakt uw borstband nat. Het scenario welk straks gemaakt wordt, want wanneer wij dit team, het is niet iedereen heeft een scenario te maken. Erin te functioneren zou misschien kunnen. Wanneer dit team, zoals wij een concept hebben, gaat bewegen, dan zullen we samen de resultaten meten. Er is geen reden tot paniek. Er is geen reden tot paniek. Er komt geen devaluatie. Er komt geen devaluatie. Afabrik zijn met Osoklari. Aan het toffie, Omeki, aan het toffie. Na Oso. Ze komen in Nikeri een nieuwe stad bouwen. Built this city. We built this city on rock and roll. Volk van Suriname, maak het klaar. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Om de next Dubai te worden voor een nieuwe en moderne Suriname. We built this city on rock and roll. Built this city. We built this city on rock and roll. Built this city. Geren na trobi wa na volk op paying. We gaan voor nog 5.
op je Facebook, je moet voorzichtig zijn met Facebook, heb jij het bericht gezet die in de krant is gepubliceerd, als zou meneer Charles Palat werken hebben gehad van de staat, en je hebt met die opmerking gezet, was vergeten dit ook te delen met mijn zogenaamde oranje vrienden. Dat staat op je Facebook. Heeft hij werken gehad volgens de publicatie van de krant zoals het in de krant is verschenen? Zoals het in de krant is verschenen dan wel. Hij heeft wel werken gehad. Mag ik je wat vertellen? Omdat jij weet dat ik meneer Palat ken. Ja, absoluut. Je weet van wie het bedrijf APS is? Vraag 1. Want je kent... Nee, je kent meneer Palat. Ja. Van wie is APS? Het staat van... Nee. Van wie is het bedrijf APS? Ik heb er geen idee. Je weet het wel. Het is van meneer Charles Palat. Van zijn broer. Nee. We moeten correct blijven in het leven. Wie is de directeur van APS? De oudste zoon van de heer Palat. Welke Palat? Zeg het correct. Charles Palat zijn zoon is directeur en geen Charles. Waarom hebben jullie dat stuk in de grijsvlak gelaten? Want als er een pierkan rooft en je zet gewoon pierkan rooft, en ook waarschijnlijk, dat denk ik dat ik het ben. Maar je moet die voornaam zetten en zeggen van waar die voornaam komt. Waarom heb jij dat gemist om aan te vullen? Omdat jij het weet. Nee, ik wist het niet. Ik heb het gewoon uit het media gehaald. Kamer van Koophandel uittreksel was ook gepubliceerd. Charles Palat is de directeur. Harley Palat is niet de zoon van Charles. Want jij kent de kinderen van Charles. Ja. Kijk, als jij niet bekend bent, zou ik het je niet kwalijk nemen. Maar jij bent bekend. Is Harley een zoon van Charles? Nee. Waarom zeggen wij dat hij die werken heeft gehad? Ja, brarut. Samsa baka jong. De man ligi wans ma baka. De man ligi, je zegt no. Asame te ik de man een kampionatori. Gramang. Dadelijk de motak wele. Dan mek de seref loko akoranti dape de ware tijd a schreef. Ja. A Gramang, toch? Asong, pamaning, asongo, ala paru. Ja. Amanaf trio, toch? Ala paru. Ja. Amanaf de trio. Ja. Aman zeg maar persoonlijke briefie. Ja. Ja, president, persoonlijk. Persoonlijk, dus de toeman de boom. Juist. Aman zeggen, mi love you. Mi love you, Ja. je stemt you. Wie is dat beleid nog boom, mi love you? Dat mag. Ja. Dat mag, toch? Is Dat mag. democratisch. Dat die. Ja. Dan amanta ook toen me zeggen koji, maar nog vergadering. Dan maar veranderen sani. Ja. Wat is van de wani? Van de wani? Ja. Dan maar jaren naar vergadering. Afride de mij vrede VAP. Met de jongens VAP, hoe dat bedoelt toch? Ja toch. Dus no man no mag god dapen. Nee. Maar mera agraman tak dem corrigeren. Natuurlijk toch. Na leden Want ja minus man. schrijf je dat niet toch? Nee. Minus schrijf je toch? Dat ook toe dat servie. Dus wat gezagdrager jong. Moet je mij lezen jong. Jong, wie nog graag Je mij lezen poti man. Ik weet het niet hoor, Gambo. Maar die dat ik schreef een briefje persoonlijk, dat ik go, jiresma dat de man draai heersen, omdat ik misschreef, like Gramang, dat nog een partij nog mag gooien. Want jere, de draad dorpu. De man protesteert, de man tak nee, als aan nog kan God forbid. Dit is rubbish, dus wakti. Dan wama eko tak jo alamala. Nee, ano kan. Dus, maar de man actie tak, de sansa de man actie. If vrij drinkwater de kaba, drinkwater, elektriciteit de eenmaal 24 uur. De man accept de man doet de san dat ik ba. Scoren, volksgezondheid, alla de if de san dat doe. De realiseren, alla de belofte. Dat in feite dat ik bij Siribi, isabi toch. Maar Siribi toch, even Siribi ne doe niks toch? Nee, if je Siribi ne doe niks toch. Dus dat is. Daarom, we zien toch, aan bij Siribi, volksgezondheid gaat eruit. Ja, alles aan gaat eruit. Alles aan gaat eruit. Volksgezondheid gaat eruit. Onderwijs gaat eruit. Akkoersvrij. Ja toch, je Siribi toch? Je Siribi toch, in Omashi Tegwe. Nee toch. Sap Samoro baya. A flyover no ko. Train no ko next. Ibem sentek a flyover ko. I Siribi no sentek ko. A train boroka pasa no ko. Samoro Samsa. Saba fabriek. De machine stek ibe Siribi no luku de machine. Ino pot smeroli. Ino pot smeroli Siribi. Je verstaat me soort sane gebeur. Ai. Maar ondertussen je Siribi dat de mij Clara Busifunu. Dus dat is. Isabi toch. En dat visa atje bedoel. Dat de man kan Clara rijkdom. Dus dat de lenif dense revi. Dus eigenlijk na ongronde mij seriara. God forbid this no. Kama antip maluku mo kodorak bafa programma tide. Ja. Weet ik ook gratanje dat tide uteku u ai
Fuluku en u teku yesif archi de prespartori. Maar we go moro fara en mi hoop taki a weekend psa u de wan sma di chis de serefi fu verstand tak na bedrigi de bedrigi unu. Ja, constant demandis etai bedrigi unu. Maar wansan so me tell you want if you mati kor you flauw. Maar if you kor you serefi you dede. Dus dat im sabi. Dus dat want taki lemboliseer niet. Dotsoneer niet. Trusiani nagrom. Maar dat moet je doen. Ja, pranwansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Daarmee teju taku horu serefi. U mek moeite, want a redding is nabij. Uno weri. En ete wansani if you mek a redding mee. Zorg dat je de heer in het verkeer. Wie zoals maar tek je voorrang. Libe meka tekengwe. Je doro oso. En dat 2020 we chara chenchi kom. Dat na tori Masar Gambo. En mineng na Masar Degnati Gambo. Ja. Pamirman, Lukuman, Arkiman. Fos mi tapu, maf takangu baga. En misa tantaki anga unu. Omdat mine weer fato dati. Uno trove doti tap strati. Want sernang na view. Sernang na view nanga mi. If sernang doti, you serve wakap sa deta pingado. Fade man dota presdia. Ja. You e trove doti. Ana doti ne consumar. Vooral nu voor je de mai toch? Ja. De berma. De je doti. De je doti. De vraag je zelf af. Fade doti du go dape. Na you trove. Na libis mij trove daar. daar. Dus nogmaals, uno trove doti tap straat. Te in jouw sani. Een plastic saka, potini saka, of je potini auto, of ja, charinga oso, de troi no bachi. If een baki die na birti, je pote rustig in een baki, dat je zorgu, you leksanam en zorgu, dat you kondre, tankring en minena mazarut. Utaki grantani, dat tedri de oro kobrek te wayu, dat dena sani.